Vandaag gaan wij voorlezen in de BIP. Het is een vrijblijvende activiteit. En het is leuk, omdat kinderen dan zeker geïnteresseerd zijn en met plezier luisteren. Er wordt altijd rond een thema gewerkt. En dan zitten wij samen en bekijken wij eens welk boek er leuk voorleest. Bespreken wij wanneer, wie gaat voorlezen enzovoort. Kinderen zijn, die luisteren volgens mij wel graag naar verhalen. Maar het is altijd leuker als ze zelf iets kunnen doen, als ze actief betrokken zijn, als ze mogen meedenken over het verhaal. Een verhaal is altijd iets dat hun fantasie kan prikkelen en dat vinden die altijd wel geweldig. Het moet nu een heel klein bangvogeltje worden. En je mag... Ik doe dat eigenlijk heel graag. Zeker als die kinderen er dan ook zo enthousiast mee bezig zijn, dan word ik zelf alleen maar enthousiaster. Ja, dat je gewoon op een onbewuste manier die kinderen eigenlijk van alles aan het leren zijn. En dat vind ik heel belangrijk. In heel wat Antwerpse bibliotheken wordt er op woensdag en zaterdag voorgelezen. Voor meer info kijk op antwerpen.be.